En laat die ook nog eens een keer vol met Fransen, man. Dan zeg ik, was dat bien sûr. Monument Valley. Très bien. Oh oui. Au point. Seigneur. Bien cuit. En voilà. Dan kan het touwtje niet horen. En dan zegt het is gewoon niet, dat valt dus op. Die zei nee. Met allemaal wat één, hè. Je zit hier in heel Amerika, zie je dit niet. Vorig jaar was het ook zo. En dan komt een Monument Valley. En dan zijn die hier, hè. Gewoon keiconcentratie van Fransen. Zo. Ik zit nog echt iets kort te zijn. De zon begint onder te gaan. Ik zou eigenlijk kunnen blijven wachten tot de zonsondergang. Dan hebben we zelfs gewoon foto's waarschijnlijk. Maar ik heb geen goesting voor vandaag te rijden tot het donker is. Ik zit er weg.